Vandaag nog jullie mijn buikspier presenteren. Dus wat ga ik nu doen is, voor mij, niemand heeft het voor mij gedaan. Ik ga die abdo, buikspier, kort en lang samen te doen. Ik ga jullie laten zien en daarna ga ik volgende stap ook. Dan ga jullie laten zien. Hè. Korte, korte, lange, korte, lange, korte, lange, korte, lange, korte, lange, korte, lange,